Broeder Dus, look broeder Dus. Hij was hier. Het loont voor het volgen van Jezus. Daarom antwoordde Petrus en zeide tot hem: zie, wij hebben alles prijsgegeven en zijn u gevolgd. Want wat zal dan ons deel zijn? Jezus zeide tot hen: voorwaar, ik zeg u, gij die mij gevolgd zijt, zult in de wedergeboren wanneer de Zoon des Mensen op de troon zijn heerlijkheid zal zitten, ook op de 12 tronen zitten, om de 12 stammen van Israël te richten. En aan ieder die huizen of broeder of zuster of vader of moeder of kinderen of akker heeft prijsgegeven om mijn naam, zal vele malen meer terug ontvangen en het eeuwige leven erven. Broeder, misschien was aan misschien droog, maar prijs gaat om meestal Michael actie ruim op, maar niet de pieken dat je ruim op. Prijs God, dat God op een moment is, God op tak niet of die alles zal op waardoor die steeds actie op lange die en met tegen dat tegen voor het dat gewoon blijft wat zitten, dit dat ik nog laat komen. Hier zijn we gewoon doen. Van trouw, u verandert nooit. Eeuwig aan u mij vrede Amen. Vertrouw op u. Heer, ik roep tot u. Nu en opnieuw. Heer, ik roep tot u. Nu en opnieuw.